Hoe vaak in een jaar draait de wereld? Hoe vaak draait hij? Naar aanleiding van mijn nieuwe single? Ja, heel vaak. Ja. En wat mij betreft, ja, laat hij maar lekker draaien. Ja, en laat het plaatje ook maar lekker draaien, hè? Dat gaat wel goed. Ja, het gaat erg goed. Ik heb goede reacties. En het is weer een leuke opmerking, maar het is weer een soort Suzy, een soort Rosie. Nou, dan ben ik al heel blij. Als men dat vindt, dan heb ik het weer goed gedaan. Ja. Hey, nieuwe single, betekent dat ook een nieuw album opkomst? Ja, en we hebben in elk geval al 7, 8 verschrikkelijke mooie liedjes. Er zitten er een stuk of 4, 5 bij van Dick. We doen wat oude liedjes van een oude album van eerder. En dan had ik iets in gedachten van... geef mij een sneetje koffie en een bakje brood. Kom daarna bij me zitten, even lekker bij mij op schoot. Dat is die vrachtwagenchauffeur die in die chauffeurscafé binnenkomt en denkt van... Wauw, wat een stuk. En hij raakt helemaal hout op de botel. In plaats van te zeggen, doe mij een bakje koffie en een sneetje brood. Dan zegt hij, doe mij een sneetje koffie en een bakje brood. Dat vond ik zo leuk. Nou, die komt erop. Daar doen we de chauffeurs een plezier mee. Vind ik wel belangrijk. Nou ja, en anderzijds... liefdesliedjes. Maar ja, het is altijd liefdesliedjes. Toen ik zag hoe weinig er nog verkocht werd in Nederland aan platen en hoe sneller gedownload werd en wat er allemaal nieuw komt. Toen dacht ik bij mezelf, joh, ik trek mij langzaam terug en laat de jeugd het maar overnemen. Maar die hebben we toch en laat ze lekker scoren. En papa doet het een beetje rustig aan. Maar naar aanleiding van moeders... Die zei, papa, je moet nog een keer. En meneer Roelands, mijn manager Henk, die zei... Henk, doe ons een plezier, joh. Ga nog eens een keer de studio in. Nou, ik moet die mensen een plezier doen, schijnbaar. En ergens heb ik het zelf ook wel zin in, hoor. Ik vind het best ook wel leuk. Maar je moet wel leuke liedjes hebben. En die hadden we heel lang niet. Tot opeens een Dick van Alten om de hoek kwam en zei... Hier heb je 5 mooie nummers, Henk. Doe je beste mee. Oh, dat is wel leuk, dat is wel leuk, dat is wel leuk.